Bushouders en buschauffeurs, aangesloten bij de particuliere lijnbushoudersorganisatie PLO, waren vanmorgen verhit. De reden hiertoe is dat zij nog steeds geen brandstofsubsidie hebben ontvangen. Voorts geven zij aan het wachten zat te zijn. De leden zijn daarom vandaag in een grote groep langs geweest bij het kantoor van de PLO aan de Van het Hooghuisstraat. Opvallend was dat de leden de COVID-19 voorzorgsmaatregelen, zoals 2 meter afstand houden, niet in acht hebben genomen. Faisal Bolai, bushouder op de route PSB, heeft trekker van de ontevreden leden met het bestuur van de PLO gesproken. Hij heeft de groep nadien toegesproken, maar zijn mededelingen vielen niet in goede aarde. De voorzitter heeft mij medegedeeld dat tot en met nu niks is overgemaakt op de rekening van PLO, zodat zij ons kunnen uitbetalen voor onze brandstofcompensatie. Zij hebben ook medegedeeld dat hij achter ons staat met alle acties en whatever. Hij staat achter ons, de PLO staat achter ons. Maar we zijn al moe. We willen actie hebben. We willen geld zien. Dus die jongens hebben dan de voorzitter ook voorgelegd dat indien tot en met volgende week maandag wij niks horen, dan mag de PLO, of dan moet de PLO dan een ander bestuur oprichten, plaatsmaken voor een ander bestuur die wel capabel is en kan vechten voor ons belangen als bushouders en chauffeurs. Dat is de standpunt geweest van de bushouders uit. PLO-voorzitter John Mahadeo Singh geeft aan dat de regering de organisatie straal voor de gek houdt. Hij legde de ontevreden leden uit dat de PLO vanmorgen nog contact heeft gehad met de directeur van transport van het ministerie van OWTNC, Joyce Blokland-Weinstein, en met de bank. Er is volgens Mahadeo Singh helemaal geen geld overgemaakt. Wij hebben meneer Bolai gezegd ook, hij is een van de mensen die voortrekker. Ik heb hem uitgelegd dat wanneer dat geld niet overgemaakt is, vandaag of morgen, en de lockdown is aanstaande, ik denk dat het zondag afgelopen is, dat er, als er geen geld overgemaakt is, dat wij met hardere maatregelen gaan komen. Het is niet een harde, maar hardere maatregelen. Laat ze even een keertje voelen wat wij als bushouders voelen. We hebben geen geld. Onze chauffeurs, onze gezinnen, die pinaren allemaal thuis. Er wordt alleen maar beloofd en beloofd. Er is met spoed een exercitie gevraagd aan de PLO om op te maken hoeveel geld we nodig hebben om de bushouders en de chauffeurs uit te betalen. We hebben via een COVID-formulier hebben we dat ingevuld en we hebben opgestuurd. Het is al nu bijkans 2 weken en we hebben nog niks gehoord. Er is ook een bedrag aangevraagd voor de chauffeurs erin. Laten we hopen dat het niet escaleert. John Mahadeo Singh, voorzitter van de particuliere lijnbushoudersorganisatie PLO. Hij sprak vanmorgen een groep verhitte bushouders en buschauffeurs toe. De leden zijn het zat dat zij nog steeds de achterstallige brandstofsubsidie niet hebben ontvangen van de regering. De PLO kondigt hardere maatregelen aan als het geld in de loop van de week niet wordt overgemaakt.